Uiteindelijk weer het nog best gezellig in Hotel Oostergo en restaurant Het Kofskip in Grauw. Een bijzonder shantyfestival moest naar deze binnenlocatie uitwieken vanwege het minder waar. In eerste instantie een grote domper omdat shantykoor de Pikbroeken 15 jaar bestaat en grut uitpakken zouden. 6 shantykoren, maar in totaal 224 jongens zo'n optreden op het skip de Frisian Queen, 2 scootjes en 2 prim. Maar dat kon dus net teruggaan. We hadden al een slecht waarscenario met Hotel Oostergo en ik met het Kofskip. Dus dat scenario hebben we naar boven hellen. En dat we een dag beslist met alle medewerking van de horeca hier. En het is hier is het resultaat. Ja, is het er minder om? Nee.